Ja, ik bij ons in de apotheek vernemen we steeds vaker dat mensen toch de zorg mijden steeds maar om de prijs. Dat we volle vaker discussie krijgen en dat ze dus echt de medicine steen laten. En dat maakt het lastig. Onder balie bij de discussie, maar ook gewoon dat de medicine in de kosten steen blijven. Kun je zo'n kast zien, werd het dan in steen? Ja, zeker. Ja. Wij, kom maar mij. De jong begreep wel dat huisdokters waarom pillen bewaren van patiënten die het net betalen kunnen. Als hij zocht hoeveel het er bij zijn apotheek voortsmieten wordt, houdt hij de huisarts een grut gelijk. En zo verzamelen we de oude medicine die bij weerombracht worden. Die komen in dit soort grote containers. En dan verzamelen we alles in. En dan 1 keer in de week, 1 keer in de 2 weken, dan gaat er een container of wat 5 gaat naar de vernietiger. Officieel mij huisdokters geen pillen bewaren en daarna weer uitgaan. 1 op de 4 artsen docht dat dus. De jong wil dat ik wel, maar krijgt als de huisdokter pillen bewaren, dat docht de apotheker net zomaar. Bij de apotheek zijn de regels nog wel streng voor de medicine. Alles wordt geregistreerd en we kunnen het net zomaar weer mij aan de mensen. Gebeurt het wel, ja, dan hebben we een probleem bij de inspectie. En dan krijgen we grote problemen hier en dan kan ik de boel sluiten. Dus dat maakt net. Nee, de regels zijn streng.